De scooterkleinwinkels bleven voor eerst dicht. De oorzaak is het faillissement van het concern dat we juist eruit sprutsen. Scooter heeft in het noorden van Nederland 23 winkels, 8 ervan staan in Friesland. Voor het personeel, 134 mensen, is intussen ontslagen onvregen. 4 verzorgingshuizen van Stichting de Friese Wouden staan zo'n deze weken onder verscherpen tafersjoch. Nevens de inspectie van de Volkszoen zit er een soort mis, maar hygiëne en het voorkomen van infecties. Het gaat onder oren om Bergiem in Burgum. Het extra tafersjoch geldt voor 3 maanden. Een exportverbod van Frieske pieken en aaien vanwege de vogelgriep in Tjom had net voor heel Friesland gelden, maar alleen nog voor de gemeente Frensterdiel. Dat vaststelt het Nederlandse ministerie van Economische Zaken naar de Russische autoriteiten tastuurt. Friesland Campina is een van de 6 bedrijven die het van China een boete krijgen heeft vanwege verbindende prijsafspraken. Het bedrijf moet haar 6 miljoen euro betalen. De boete heeft te krijgen maar een onderzoek van China naar te hege prijzen voor babyeten. Joen buien mogelijk met tonger. Vannacht wordt het dan droeg. Het wordt een gratis fietje. Morgen een mooie simmerdij. Het is een gratis 21 en het ziet een vrij krachtige natwestenwind.